de ultieme hovenier der Hemelthoorn. Hè? In 1993 de winnaar van de Zilveren Schop. Nou nog de Zilveren Heggeschier. Maar niks van goud. Het is allemaal zilver. En een windmeulentje. En zou je dat iets met de Oekraïne te maken hebben door? Blauw-geel en rood-wit-blauw. Moet wel, hè. Oh, dat is immers. Oeh, ja. Een goedemiddag, mevrouw. Dat is van Limburg. Ja, joh. Goeiedag. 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 Storm. Hallo. Dat is Hallo. mijn kleindochter. Hallo, kleindochter. Hi. Hi. Lisa. Bas van L1. Ja. Hi. Wat komt jullie doen? Ik moet zeggen, ik vind ze leuk. Dan moet ik kijken aan de onderkant. Oh, wacht. Iedereen houdt van onze huiskamer? Iedereen houdt van onze huiskamer? Ja. Wat betekent dat? Nou, dat je altijd welkom bent. In Oh. ons huis. Ja. Dat vind ik Kijk, lief. en dan leg ik ze op tafel en dan is het goed. Oh, de voeten op tafel? Ja, s'avonds, hè, dan is er toch niemand. Is Hey, oma, wat komt nu jullie eigenlijk hier doen? Wat is is oma er nog nou? zo lenig, Lisa? Dat ze de Zeker. voeten op... Ja? Ja, Is oma een lieverd? zeker. Ja, Ja. dat vermoeden had ik al. Maar ik heb ook een hele lieve kleindochter. Oh. Nou, wat konden jullie hier doen? Ja. Wat denkt u zelf? Een praatje maken. Ja, want u kent het programma Onderweg? Ja. Onderweg. Onderweg. Of ik... Onderweg, we zien al Dukzaat in Dotersum geweest. Oh, Gezien misschien? nee. Nee? Oh. Nou ja, dit is nou echt iets waar wij ons dan vanaf vragen van... Waar komt het vandoor? waar komt het vandaan? Zal ik mijn man eens halen, want hij is van mijn man. Ja? Dat bemoei ik met de taal. Oh. Maar blief je er wel bij dan, als je Als de je man wilt. gaat? Ja, dat vind ik gezellig. Haal jij pap even? Ja. Want dat is... Is, Ze komen op jou. is Lisa nou toevallig hier of is die altijd op vrijdagmiddag? Nee, ze is nou even... Ze kwam eventjes, want thuis was niemand en dan komt ze wel even. Oh, goeiedag. Goeiedag, de Limburger. Ja. Bas van L1. Ja, God, dat past Kijk, maar kijk, net, hè. ja dit heb ik ook. Ik heb gekozen of dat gezien was. Zit geen nou zo lang of is die deur zo Ja, klein? Nee, doe wij het zijn hoger. Nee, maar toen heb ik mooie zie schoenen al aan, aan het hè. krimpen, dus wat dat betreft. Oh, je ziet het krimpen? Ja, ik zie al aan het krimpen. Oké, sinds wanneer? Ja, een paar jaar. Oké. Hé, maar jij ziet dus de man achter Ja. wat dan met- de zilveren schoefel en de... Waarom? Nou, het was zo, weet je wel, ik was aan het afbouwen, dus dan doe ik het gereedschap hier maar neerhangen. Dan weet ik zeker dat ik het niet meer gebruik. Ja. Vastgeschroefd en al. Al, ja. En nu is het hout goudkleurig gespoten. En ja, we moesten allemaal inleveren, heb ik nou mezelf gedaan. Ah, oké. Ja, ik dacht het worden misschien trofeeën. En waarom heeft hij dan nooit de Golden Schub gewonnen? Maar Nee, Nee, dat, is goud geweest. het is goud geweest. Maar ja, ik ben zei, ik we ook moeten allemaal inleveren. Dus, bezuinigingen. ja, Hey, en had dat iets met Oekraïne te maken? Ja. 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 Daar had ik dat toen die oorlog uitbrak, had ik dat gedaan. Dus sommige deden de vlag en ik was net en denk wacht, dan gebruik ik die kleuren ervoor. Inderdaad, dat is daarvan gekomen. Maar jij ziet de eerste die dat uit zijn eigen al zet, dat het ervan Nee, is. tegen mij hebben ze Ja? toch wel eens Oké. gezegd. Oh. Want ik moet- Ja, Ja, ik vind dat het toch het dik zat bovenop leed. Dat- ja, dat ja zien de kleuren, dat je dacht de kleuren ervan. Hè. Dus ik denk vandaar heb ik dat toen gedaan. En het is eigenlijk een soort verbinding van Nederland met Oekraïne. Ja, Ja. ja. Hè, het rood-wit-blauw Ja, en het ja. blauw-geel. Die combinatie, dat ook, ik bedoel, het is, ja, als je modische ondersteuning zal ik maar zeggen of zoiets, ja. Ik moet zeggen dat in het begin heel veel mensen de Oekraïense vlaggenboeten hadden Ja. hangen. En dat is veel minder Dat geworden. is veel minder geworden. Terwijl de ellende door niet minder is geworden. Echt niet. En het gaat nog steeds niet goed. Het werd tijd dat het een keer verandert, maar het is toch te gek dat we voor zo'n wereld leven. Ja. Het is echt voor triest. Dus dat zei ik ook. Maar goed, dit heb ik dat toen zo gedaan. En ja, ik vind wel, als je het goed dat het nou gaat, dat toch wel triest is allemaal. Ja. Wat. Ja. Je ziet trouwens qua zak ziet je iets minder
avontuurlijk als de wederhelft. Dat klopt, dat klopt. Ja, weet je wat is? Ik val meer onder de Griekse duif en Oké, dus jij ziet de Grieze doef en zij brengt de kleur in het... Ja, zo zou je het kunnen noemen. Ik doe dat de kleuren in de tuin, dus hij doet het met de kleding. Maar ja, jij ziet echt degene die Den Hof netjes helpt. Ja. En zo doe ik overal, zo heb ik dat achter ook, allemaal van allerlei dingen. Ik sta altijd hobbyen en dan betaal me misschien een beetje nauwe kneut, een beetje wat te maken. En ik vind het gewoon mooi. Oude kneut. Ja, een beetje in de werkplaats, een beetje. Ik kan niet de hele dag binnen zitten, Nee? dat is niks voor ben. Dus ik zie altijd aan de gang en dan. Die moet wat met zijn handen doen. Ja, ja. Ja? En je vindt een Maar weet je wat het is? rariteitenkabinet. Ja, Een ik heb er al- rariteitenkabinet? Ja, zo noemt ze dat. Ah, ik kan erachter ook wel even kijken als je wilt, dat maakt niks. Nou ja, alleen het woord rariteitenkabinet. Ja, maar dat heeft Veel zeven. punten met Scrabble trouwens. Ja. Dat maakt ons nieuwsgierig. Ja, kom maar. Ook gezellig. Ja, Trouwens. Wie noemt ze die? Want die is wel heel erg moeilijk. Wat is het? Is dat een orchidee of een... Nee, Toos, je kent die bloemen. Hoe Toos? die naam die weet je? Dus die, beetje, Die oranje. Ja. een beetje de kleur van uw zak. Ja, oh, nee, niet helemaal, maar goed. Lipstickplant. Lipstickplant? Oké, het zal wel. Dat is een ruige lipstickplant. Ja, cool. Die gewoon dwars door de keuken. Gewoon dwars, daar alles in. Lisa heeft zich teruggetrokken in de Ja, woonkamer. Die denkt ook van, wat heb ik nog in mijn fiets Ja. hangen? Nee, hier heb ik de fiets ook zo'n overkapping aan gemaakt. En daar zit hier ook, en hierachter ook zo van alle kleuren hangen. Daar heb je die kleuren ook nog van Oekraïne. Inderdaad. Ja, En wat heb je nou met die eieren gedaan door? gewoon geverfd. Ja, nou, als ik aan blauwe eieren Ja, denk, dat dan weet denk ik. ik aan Dat denk ik. fietsenongelukken en zo. Oh, ik dacht dat je aan de posten dacht. Och. Ja, nee, dat- Ja. Maar wie heeft dat niet meegemaakt? Een keer vroeger Oh ja, van de oh ja, trap eraf toch. gezet. Ja. Ja. En dan klonken we allemaal als Gerard Joling. Ja. Maar dat Nou, rariteitenkabinet, dat noemt Toos dit hier. dit is het, Ja. de werkplaats. Nee, die zit hier aan. Oh, kijk, oh wat leuk. Hier nog 's middags altijd even zetten en zo. Oh, dit is echt een plek. Ja, Ja, Ja. maar er stond 2 stil. ja. Mugtoos zie je ook wel eens. Oh jawel, die zit er zeker zoveel als ik, maar daarin, smiddags, ik heb die stoel zo gemaakt en dan smiddags toch het lekker, ook hier, dat kwam zo, ik had hier eerst een ding, een klein rampje erin en had ik mijn brandhout hier liggen en die zon stond er in februari op. Ik denk, vrek, hier kun je iets meer mee doen. Heb ik gezegd gemaakt daarin, nou en hier kun je in februari al zetten. Dan is het hier lekker, we zitten rechtstreeks in de zon. Maar dit is echt fantastisch. Zien de dingen waar je ook zelf herinneringen aan hebt? Van? Veel dingen wel. Die brandbus had vroeger nog bij ons in de bus gestaan. Kijk, dat zijn deze bussen waar we toen in gereden hebben. Dat van Maria Ropaan hebben we daar van geestelijk lichaam. Je is hier buschauffeur geweest. Ja, en die vrachtwagens hadden we. Kijk, deze ook, terwijl ik 24 jaar en daar hadden ze dat gemaakt. En deze met mijn collega's en zo. Dit worden toch die bussen waar ze nog dubbel moest klutsen, of niet? Ja. Ja, maar nee, deze niet meer. Nee? Dit was de eerste bus die hadden we omgebouwd voor rolstoelen met zijn lift erachterin. Ik kan me dat namelijk nog herinneren. Ja, Van dat weet vroeger. ik. Dan zat ze in de bus en die had je dan zo'n pookje. En dan toen was ik ook nog maar aan de snotneus. En dan ging dat, wat wel, versnelling, Ja. tussen gas. En En dan dan was maakte gas. het zo'n geluidje zo pss, en dan ging dat onder de volgende versnelling. Weet je wel, ik was dat ook nog al, de militaire dienst toen, die oude wagens, die hadden dat ook. Ja. Ja. Ja, zo oud ben ik dan wel niet. Maar, Nee. maar, Ja, dan zou ik zeggen, in midden dan. maar dat, Marie roep aan, Ja. daar hadden we het toevallig net nog over in de auto. Dat Ja. er ook veel muziekconcerten worden door. In Ja, het, dat was hier op de Deste Albo. Daar was er op aan begonnen. Toen hebben ze daar op Sibuwansweg 15 paviljoens gebouwd. En Ja. een flat van 10 verdiepingen. En dat is weer allemaal gesloopt. Dat hebben ze gelijk weer weggedaan. En, maar hier is het begonnen toen. En sinds dat die mensen eruit waren, hebben hier inderdaad concerten gehouden en dergelijke. Ja, eerst eigenlijk een paar jaar leeg gestaan. En ja. Te gek. Maar Hey, maar veel, dus
wat deed je nou precies? Want dat waren geen Nou, niet weet je zomaar nog- buschauffeur. Nee, kijk, we hebben hier wagens, kijk, ik hou nog staan. Etenswagens rond, we hadden 15 paviljoens staan, daar brachten we het eten rond, de wasopalen en alles. Daar hebben we deze wagens voor, die liepen toen nog niet alleen in Duitsland. Ja. En kijk, dit is die oude Repon hier. Ja, dat is het Ja. klooster, hè? Ja, dat is het klooster en daar is van niet begonnen. En ja. En waar stond je met de stufjas? Even kijken, hier In het midden, ja, de lange. En hier. Dat was met collega met toen 25 jaar oud, maar die is er tussen dit ook al overleden. Oh. Ja. Dat was ook mijn beste kameraad, dat heeft er wel ingehaakt, dat moet ik zeggen. En We wie- hebben 30 jaar samen gereden daar. Oh. Ja. Ja. Ja, dat was een mooie tijd. En wie lang is er dan hier? De kameraad? Dat is nog wel 10 jaar. Als je net een tijdje gepensioneerd en dan, ja.